wordt geel, de bjemmen zwart. Oeh, wat een vreemde schilder is dat. Of zo. Hij grient maar rond, het is wel apart. Oeh, wat een vreemde schilder is dat. Hij zei in mij, dit schilderij, het is abstract. Ja, wees abstract. Ik ben impressionist en surrealist en een autodidact. Zo autodidact. En ik denk ja, och ja, het had wel wat, maar ik vind hij maar een nuwere kwast. Ja, hij is van u zijn nuwere kwast. Hoe is het eigenlijk om een kunstenaar te werden? Nou, soms is het wel heel eenzaam dan. Maar ja, de manier waarop als je denkt en dingen om elkaar knoopt, daar snapt net een mens wat van. En soms snap ik dat zelf ook helemaal net. Ja. Dan denk ik, hoe wie het nou hartstikke, waar wie ik mee bezig en wat doe ik nou? Nou ja, en dan probeer ik dat weer een beetje waarom te redeneren en dan denk ik van, oh ja, zo ben ik daarop komen. En zitten er een hele hoop van die gedachten tussenin. En dan denk je, oh, die moet ik net vergeten, die moet ik net vergeten, die moet ik net vergeten. Eigenlijk zo'n boekje hebben we om het op te schrijven. Maar als het een beetje keuze naar het beste, dan zei het van, dat komt wel weer. Iedereen is zat. Nee? En dan de oren zit het weer vol. Dan, Dus je kop zit altijd vol? ja, die zit aan een hartstikke vol. Ik zou net altijd eruit één uitkomen dan hier de derde uitkomen, denk ik. Wil je daar nou heel burg van? Nou, nee, eigenlijk niet. Nee, dat kan je net zeggen, want ik sliep prima, dank u wel. En, Ja, gelukkig, ja. Fijn. ja, ik lees er echt net wekker van. Maar zodra ik wekker word, dan denk ik, nou, zou ik dat eens even doen. Nou, dan niet ik een sinaasappel en soms 2. Ja? Ja, dan begin ik dan weer mooi en dan, dan zet ik uit eind en dan, soms zit ik wel wat van u te zijn. Maar dat gaat altijd maar terug. En dan, Hoe heet het? Was sinaasappel schilderen, hè? ja, ja. Hij boort het mooi kleur en warm en grijzen kinderen net. Hij ging in wezen. Het is zijn eigen vrouw die het erop linnen zet. Het is in deze. Zo, 2 lekkere sinaasappels. En we hebben hier een groenteboer en die heeft 2 merken sinaasappels. Dat is iets fijns en vol sap. Maar zo nou en dan komt er niet langs uit het park en die brengt me dan een bosje rikiel. En dat vind ik heerlijk. Nou, en als dat dan eens een keer de gelegenheid heeft om dat bij elkaar op te eten, nou, dan is het een feestdag. En dan ben ik gedacht, nee, we fut, ja. Dan denk ik alleen nog derde hand en dan lekker de hand onder het vet en Ja, maar vol sap en hoe je dit hoorde? iets fijns. Iets fijns? Ja. Wij dachten niet dan toen je dit schilderde. Nou, je moet ze een beetje stileren en nou ja, toen dacht ik van dit schilderij moet iets fijns en vol sap zitten. Als je net een kunstenaar wint, wat win je dan? Ik denk groenteboer. Die dienen het fruit om griemen en ja, dat zal ik wel net zo wijzen, maar het lijkt het mij dat hij gewoon rustig gewoon alles om 10 doen kan. Misschien maak ik dan wel popjes van sinaasappels en banaan en krop en andivie en sla en dat soort dingen. Ik denk het wel, hè? Ja, ik denk het wel. Ik betacht er van alles maar, denk ik. Ja. Hij wie altijd alles